Dames en heren, goedenavond. Dank u voor de enorme steun die ik al kreeg tijdens de campagne van de European Adam Smith Foundation voor een sterker Europa. Vandaag zetten we onze tanden in een onderwerp waar jullie allemaal spontaan rillingen van krijgen. De belastingen. De Europese economie is verlamd en dat komt alleen maar doordat de overheden onze bedrijven kaalpluimen. En dat is schandalig. Daarentegen zijn er oplossingen om minder belastingen te betalen en die het willig verdienen om de Saviop Award te winnen. Zijn we wel echt vrij in Europa? Burgers en bedrijven worden zwaar belast door de overheid voor de financiering van sociale zekerheid, onderwijs, ziekenhuizen, autowegen, veiligheid, milieubescherming. Volgens de overheid moet iedereen zijn steentje bijdragen om al haar uitgaven te kunnen dekken, zowel de burgers als de bedrijven. De bedrijven moeten 34% van hun winst aan belasting betalen. Een bedrijf dat in 1 jaar 1 miljard euro winst maakt, moet dus 340 miljoen euro aan de overheid afstaan. Anders gezegd, hoe succesvoller een bedrijf is, hoe meer het wordt gestraft. Onze hele economie lijdt daaronder. Laten we beginnen met het moeilijkste. Ik ga Marco van Hees ontmoeten. Hij wordt beschouwd als een specialist in dit onderwerp. Hij vertegenwoordigt alles wat wij bij de European Adam Smith Foundation niet goedkeuren. Hij is zowel belastingcontroleur als vakbondsman. De inrichting van zijn kantoor bevestigt mijn vermoeden. Maar bij de Adam Smith Foundation zijn we ruimdenkend. Pourquoi faut-il payer des impôts? L'impôt permet une certaine redistribution des richesses. C'est-à-dire que si l'État redistribue l'argent qu'il a reçu à l'ensemble de la population sans regarder les plus riches et les moins riches, et si les plus riches contribuent plus à l'impôt que les moins riches, eh bien, il y a une forme de redistribution donc, des plus riches vers les moins riches à travers l'État. Voilà, donc en Belgique, les grandes sociétés payent très peu d'impôts. Hein. Si on voit les 5000 plus gros bénéfices en Belgique, eh bien, on est autour de 5% de taux d'imposition. Et c'est grâce à quoi? C'est pas parce que le taux est faible, parce que le taux officiel il est de 34%, donc ça c'est élevé, mais c'est parce qu'il y a toutes sortes de mesures, comme les intérêts notionnels, les plus-values sur actions exonérées, qui viennent réduire la base imposable, et donc qui fait que les 34% ne sont pas appliqués sur les bénéfices en entier, mais sur les bénéfices après toutes sortes de déductions. Toute cette politique néolibérale qu'on connaît depuis 30 ans, eh bien, a tout simplement résulter dans un transfert de richesse des travailleurs qui créent la richesse vers les actionnaires, vers les grandes entreprises. À vous entendre, donc il faudra encore augmenter le taux d'imposition et encore mettre des bâtons dans les roues des entreprises. Quel serait alors le taux d'imposition idéal selon vous? Mais pour moi, le taux d'imposition idéal, c'est le taux officiel de l'impôt des sociétés. Donc on est à 34%, je pense que c'est pas du tout excessif, mais on voit que, quand on voit combien paye un travailleur, pourquoi les entreprises devraient payer beaucoup moins d'impôts que les travailleurs? On peut quand même se poser la question. Pourquoi on doit avoir des gens qui sont si riches, en milliards d'euros, et des gens qui crèvent de faim et qui ont difficile à nouer les deux bouts? Donc c'est son droit, c'est la loi du plus fort. Ben justement, est-ce que notre vision de la société, c'est une vision basée sur la loi du plus fort, où les plus forts écrasent les plus faibles? Laten we blij zijn dat meneer Van Hees met zijn idealistische en compleet actorale voorstellen niet aan de macht is. Gelukkig slagen onze grote economische spelers erin om tussen de mazen van het net te glippen. Wat ze doen is volledig legaal, dankzij slimme specialisten. Ja, goeiedag, met Jean Dumont van de Adam Smith Foundation in Brussel. Advocaat De Hoon is zo een fiscaal adviseur. Hij stelt namelijk zeer interessante oplossingen in het buitenland voor via zijn website bespaarbelastingen.be. Zo iemand moet ik absoluut ontmoeten. Oké, ik wacht op uw e-mail. Ja. Het antwoord laat niet lang op zich wachten. We willen zo weinig mogelijk in de media komen. Het is erg, maar het is zover gekomen. Wel wens ik graag op de hoogte te blijven van de activiteit van uw stichting. Maar waarom dan die schaamte als de oplossingen legaal zijn en ze ook voorkomen dat je geld verspild wordt? Gelukkig is meester Afschrift wel bereid om openlijk te praten over belastingontwijking. Hij is een topspecialist, internationaal erkend. Iemand als hij ijvert voor het welzijn van de economie en dus dat van ons allemaal.
En parcourant vos bureaux, on est impressionné par le nombre d'ours partout. Que vous pouvez expliquer pourquoi? Oui, on a choisi l'ours comme logo parce que, d'abord, on aime l'ours parce que ça exprime la nature, mais c'est aussi un animal sauvage et comme nous sommes appelés à défendre souvent des individus contre l'État, c'est-à-dire contre le pouvoir, on s'est dit qu'un animal qui a de bonnes griffes, ça peut être utile. L'ours en peluche, cette fois, est le premier confident de l'enfant et ne répète jamais aucun secret. On a beaucoup entendu parler de la Belgique, presque comme un paradis fiscal avec tous les Français qui viennent s'installer ici. Est-ce que ce n'est pas un peu une caricature? Oui, je crois que c'est une caricature, d'abord parce qu'on a un peu érigé l'exception en règle. Il y a des Français qui viennent en Belgique parce que pour des Français et dans une certaine situation, c'est-à-dire essentiellement pour des rentiers, la Belgique peut être moins désavantageuse que la France. Donc la Belgique n'est pas un paradis fiscal? Non, elle est vraiment très loin d'être un paradis fiscal. Avec notre série documentaire, on a constaté une certaine gêne de la part de certaines entreprises de parler de fiscalité, certainement quand elles font de l'optimalisation fiscale. Pourquoi, selon vous? Mais je pense que beaucoup de gens ont peur. Et ils ont peur de l'administration fiscale parce que le fisc, c'est le pouvoir et qu'on n'a pas envie d'avoir des ennuis avec le pouvoir, même si on est parfaitement en règle, on peut se passer parfaitement d'avoir des contrôles fiscaux supplémentaires. Donc, il y a un souci de discrétion, même chez des gens qui n'ont strictement rien à se reprocher. Il y a un deuxième élément qui est plus diffus, mais je pense que petit à petit, il y a une espèce de police de la pensée qui fonctionne et on voit quand même que celui qui ne paye pas le plus d'impôts possible est montré du doigt et on va montrer un certain nombre de multinationales en particulier en disant vous n'enfreignez pas la loi mais vous payez quand même trop peu, comme si tout le monde était obligé de venir subventionner les États le plus possible, alors que beaucoup de ces États sont des trous sans fond, il faut bien le reconnaître. Et pourtant, c'est même une certaine preuve de créativité entrepreneuriale, enfin, c'est même un choix logique. Le chef d'entreprise qui aurait une solution licite pour payer moins d'impôts et qui ne l'utiliserait pas, à mon sens, il ne joue pas son rôle de chef d'entreprise, il cause un dommage à son entreprise. Je dirais qu'à la limite, il pourrait être jugé responsable parce qu'il cause des coûts supplémentaires. Les impôts sont des coûts en comptabilité et dans la réalité des choses. Laten we gaan zoeken naar de beste fiscale opportuniteiten voor uw bedrijf. Want in onze buurlanden geven ze al het goede voorbeeld. Amsterdam is niet alleen bekend voor zijn grachten, zijn walletjes en zijn coffeeshops. Duizenden internationale bedrijven vestigen zich hier om de belastingen in eigen land te ontvluchten. Zo zijn bijvoorbeeld IKEA, U2 en de Europese zetels van Google en Starbucks zich hier komen vestigen voor de bijzonder lage belastingen. Er zijn bijvoorbeeld 2000 multinationals die hun officiële zetel hebben in dit gebouw. Nederland is een eerste stap in de goede richting, maar het kan nog beter. De Europese wetgevingen zetten echt het mes op de keel van de grote multinationals, die zo belet worden de grote winsten te maken waar ze absoluut recht op hebben. Tenzij ze creatief zijn en financiële constructies opzetten in fiscale paradijzen. Hoe is dat mogelijk? Laten we gaan kijken in Jersey, een piepklein eilandje waar ieder jaar 500 miljard euro hun lokale economie laat floreren. Het eiland Jersey is een Brits eiland dat ligt voor de kust van Normandië, maar het behoort niet tot de Europese Unie. Bedrijven en financiële instellingen uit de hele wereld vestigen zich hier om te profiteren van de verborgen gaten in het financieel systeem, beschermd tegen de controle van de rest van Europa. The best things in life are free, but you can give them to the birds and bees. I want money. Het eiland Jersey heeft een bijzonder laag belastingtarief. 0% voor de bedrijven, 10% voor financiële dienstverleners. Het spreekt voor zich dat het voor een bedrijf voordeliger is om haar opbrengsten hier aan te geven dan ergens anders. Excuse me, is it here the financial district? Sorry? Is it here the financial district? Yeah. Okay. It's just along there. Okay, can you tell me why there are so many business coming here in Jersey? I haven't really got time. I've got to get back to work. Okay. Sorry, man. I understand. Thank you. Yeah. They have to work, they have to make business. Do you work for the financial district here? Yes.
I do. I was having a rush. Sorry, I've got to get back to work. We're on our way to a meeting. You have to go. Could you tell me why the... I'll pick my chalk up. We're sorry, we're quite in a rush. Oh, I'm sorry, I've got a meeting. Can I? Ah, you have to go. Jersey is een echte mierenhoop. Het eiland maakt deel uit van een netwerk van interessante fiscale niches die bestaan voor grote multinationals, zoals Chiquita. Wie is de grootste exporteur van bananen in Europa? Of zelfs een van de grootste ter wereld? Het eiland Jersey. Natuurlijk groeit er geen enkele banaan, maar er bestaat wel een briljante financiële constructie. Alles is bedacht om een minimum aan belastingen te moeten betalen. Chiquita koopt haar bananen van kleine Colombiaanse boeren via haar lokale filiaal voor 3 keer niets, zodat er bijna geen belastingen moeten betaald worden. Vervolgens verkoopt Chiquita op de Cayman-eilanden de bananen aan zichzelf voor het dubbele van de prijs. Zonder belastingen natuurlijk, want het is een fiscaal paradijs. Daarna een tussenstop in Luxemburg om de belastingen op de financieringskosten te vermijden, dan in Ierland voor die op het handelsmerk en langs het eiland van Man voor de voordelige verzekeringen. Uiteindelijk belanden we in het hoofdkantoor in Jersey om het personeel te betalen en de winst te tellen, voordat de bananen naar Europa worden gestuurd. Dit alles bijna zonder belastingen, maar volledig legaal. Een van de weinige bewoners die met me wil praten is Maurice Meret, activist bij een organisatie tegen de financiële opportuniteiten van Jersey. Hij is wat oud, dus ik weet niet of hij de wereld van vandaag echt begrijpt. We are taking money from poor people all over the world by these companies not paying taxes where they should do. If companies paid the taxes they should, it means everybody else would pay less. Yeah, but it's struggle for life. If it's possible and if it's legal, why not? It isn't moral. And the people who benefit are the management of those companies who get huge bonuses, and the shareholders who in turn are other companies. It is all manipulated for big business. You can say, well, what's wrong with a tax haven? People make money out of it. They do. Absolutely so. I would say our lawyers and our accountants. Do you know why the bankers don't want to speak to me? Of course I do. They're too busy to make business. Well, it's not because they're too busy, but they don't want people to know what's happening in Jersey. They wouldn't want you to know the name of a client, for instance. Oh, really? If they were honest and honourable, they would be too happy to speak to you. I mean, what's the good thing about me discussing this with you? It's going to encourage Belgian billionaires to hide their money in Jersey, where they don't pay tax. Thank you very much for this very interesting information about Jersey. Pleasure to have met you. Me too. Yeah, because I try and speak the truth, you see, so you've got it. Thank you. Thank you very much. Geen belastingdruk hier. Vanop deze klif, ver van de fiscale druk van het continent, is het zeker het beste moment om te denken aan een haiku van mijn mentor, Herman van Rompuy. The three disasters. Storms turn into a soft wind. A new humane wind. Dames en heren, het goede nieuws is 13 Belgische bedrijven die elk meer dan 1 miljard euro winst maken per jaar, betaalden de voorbije 5 jaar 0 euro belastingen. Dat is een pak geld dat niet gestort wordt in de bodemloze put van onze staatskas. Spijtig wel dat dit een taboe blijft. Zelfs gespecialiseerde advocaten durven er niet vooruit te komen. Vindt u ook dat bedrijven trots moeten zijn op de belastingen die ze niet betalen? Deel dit idee op de sociale media en bezoek onze website. Volgende week geef ik onze consumptie een boost.
We moeten fier zijn op onze volle winkelkarren. Stuur maar foto's van dingen die u kookt, maar die u niet eens echt nodig hebt. Er zijn prijzen te winnen. Volg mijn onderzoek in real time op Facebook en Twitter. Tot volgende week.